Welkom in Museum de Tiert in Bolzert. Zo, met deze bon is dus vergezen in het binnen deze maand. En veel plezier. Ik heb begrepen, al deze lampen binnen makken door een meneer die dit maken had met een 3D-printer. Ben je nou weer bij een tijdelijke expositie, deze keer over het ringstekken. Als je aan dit spreekt de Friese vlag wel natuurlijk, hè? Tweetalig, ja. Je kunt in het Fries lezen, maar vanzelfs echt in het Hollandsk. En we zeggen, hé, daar heb je het museum. Kunnen we daar niet even binnen kijken? En dan heb ik begrepen, wat Sinterklaas hier in het land is, hij is in Bolzert, dan sleept er in Museum de Tiert. Museum de Raadzaal. Als je dat best, krijg je een hele mooie rondleiding krijgen door de tour die ze hier boven op het gebouw gaan. Net met die camera even in te komen, hè? Ja, kom goed, ja. Tegen elkaar af, haast er maar in. Ik ben opdrukken. Help. Als het verkeersdienst, hè? Ja, sorry. Geweldig.